Wel, het was baie lekker om saam met jou uit te gaan. Dat was fijn, ja, dankie. Zie, het was lekker, man. Dat was fijn geweest. Kijk je wat, anyway. Het is lekker om samen met jou uit te eten. Ja, dat is altijd een plezier. Wanneer kan ik jou weer zien? Vanmiddagse kant. Wat is het tijd? Zo pas 6 is er. Oké. Zeg mij, is er enig wat ik kan doen voor jou in de tussentijd? Je weet moest je me nog geld sturen. Enige niet geld meer, maar Ja. Ik moet goed te doen met mijn geld. ik kan zo in achter jou te kijken hoor. But anyway, ik zal er R1000 inzetten. Hè. Oké, dan ga ik je zeker maar zien. Hè. Ja, later bos. Oké. Ja, je gaat me eens bellen. Ja, Ja, je weet wel met te krijgen. usual spot. Ja, fijn. Bye. Middag, mami. Jessica, waar vanaf kom je? Ik was onder geweest. Bij wie? Ah, ben ik hier steeds. Bij Nikiela, Jessica. Ik heb vanochtend gestuurd naar Marta toe. Maar dan Marta se deur was toe te gaan geweest te roep Nikkie se mami zomaar. Hoe moet ik nou dat gebeuren, Jessica? Hoe kon je mij komen zeggen? Maar dan zou de tijd maar zo trekken, dus ik moet weer opgekomen naar huis toe. Nee man, Jessica, mij maakt me zeggen. Nee man, ik versta niet. Hoe kan je zoiets doen, Jessica? Nadat je weet, ik wacht voor jou bij de huis. Maar mami, ik heb daar een paar centen opgeteld, heb Nikkie se huis. Waar? En bij wie? Heb Nikkie se huis, ik heb het was goed geweest voor goed op de betaler, mami. En jij komt zeggen, niks van mij, Jessica. Hoe moest Dat ik is laten het slechtste weten? van alles. Je laat weet mij niks zien. Hoe moest ik laten weten dat ik dan gaan werken? Ik versta niet. Ik versta redelijk niet. Het is redelijk richting. Nadat ik heel ochtend veel wacht. En je weet ons moet eten. Hoe moest ik van mama laten weten? Zou de tijd maar zo trekken, dus ik moet opgekomen. Nee man, Jessica, je maakt niet terecht. Ik voel dat het is terecht. Maar ik kon niet helpen, ik ben een skropje gaan zoeken om iets te kopen in huis. Als ik jou stuur, dan moet je gaan. En dan moet je voor mij die boodschap terugbrengen. Dat verwacht ik van jou af. Niet jij loopt en doe je in je ding. Ik weet, mami. Kom met ons aangaan, want is niks in huis. Ja, maar dan moet maar ook voor zich kopen huis. Dus... Ja, kom met ons aangaan. Mijn blaad heeft mij gezegd, voor 2 weken ga ik weer country toe gaan. Ons gaan zeker 2 maanden aanwees, voor de meeste. Maar als ons die job gauw kunnen doen, dan kunnen ons binnen 6 weken klaar wees. Liefie, met daai klink vir my baie lank, so ons aan mekaar mos nog man sien regtig. Sien. Ek sal maar wag. Het is lekker om jou alleen te lossen, ik Dat is like lekker het. niet Because ik meer. worry van jou uit te zien. Mhm. Dat ik zal jou mos baie bel en zo. Ja, dit. Je weet mos in onze 2 weken om te doen wat ons wil. Alles en- kan doen, hè. Nee? Ja, Ja. zo. Anyway, ik voel lekker moe. Dus maak net zo een kidnap van me. Jy kan maar gaan rus my skat, ja. Ja, terwijl jij ciao maakt, nee? En Robin Zal mij zo mos maak. net. Ek sal so maak dit. Oké, babes. Wanneer komt die man het raken laat? Maar ik moest zeggen, zo pas 6 kom je, weet ik hoe lang gezien heeft. Zeg even om nee. Jouw maardig geld gebruikt zien, jij moet veel nog geld sturen, geven mij ook iets mos. Nee, maar ik wil maar maar de mensen net achter zich geld om aan ook geld te vragen. Verstaan je niet? Nee, hij wil dan voor jou, hij moet ons girlfriend te laten ons betaald. Zeg even om. Jouw maardig geld gebruikt. Ik ga maar kijken, jong. We gaan even geven, net. Dus die mensen zullen ook. Waar ik kom, Ja, nou is het wel leuk. Als hij wat nou hier komt. Oh, zei. Hallo, hallo. Hallo. Hoe is het? Alright, en jou? Yes, alright. Kleine, kleine. Ja, wat staan jullie zo in de zon, joh? Nee, is wacht voor jou, mos. Ja, ik mis jou, man. Voor jou. Yes, lekker. Is het, chommy? Ik heb me zo zelf voorstellen. Bianca. Lekkertjes, man. Je moest mooi chommies, joh. Ik kan zingen van Basons. Oh, hé. Anyway, wanneer maken we ons tijd voor elkaar? Ik heb mijn boodschap zeer. Later. Zeker. Ja, en wat je me het. Je moet me weer geld sturen, maar mijn alle geld gevat. Ja, maar vat al die geld. Ja, maar Jij gaat geld gegeven voor jou om jezelf te spoilen. Maar zit goed toch ook op een huis? Anyway, ik zal voor je geld sturen, maar dat is geen probleem. Ja, stuur vacation. Nee. Ja, is recht. Hoeveel? 1000 rand. R1000 is recht. Ja. Klein spelen, speel maar recht. Ja, is Jij recht. gaat alles zien, Bianca. Blij te kennen, man. Till next time, ne? Oké. We elkaar We zien, gaan hè? zien.
Bye. Hij Bye. staat man, ik kom niet nog geld gevraagd. Nee, ik wil niet zo aan geld Als praten, man, man. hij Jess, ik kon meer gevraagd. Nee, eenmaal. Kijk wat de kar rijdt, die man. Krijg je ook een sugar daddy dan krijg je ook geld. Nee, is maar jouw bouw. Nee, maar ik heb ook een sugar daddy krijg, dan krijg je ook geld. Ik moet ze wel aan, ik moet bij je vragen, ik moet bij je vragen. Hij is verdraag, kijk wat de kar rijdt, die man. Ik kom niet voor de 2000 rand gevraagd. Hoekom verkrijg je niet zo groot man in vraag je ook 2000, 5000 tullen niet? Jij wil moest zoeken, die heeft vraag nog geld. Nee, maar Ivan heb je mij geld hè. Maar ik moet staan blijven samen de route. Nou, ik waar niet. Nee, vraag nog geld. Kijk wat de kar rijdt, je kind zijn hij het geld, vraag ze maar 3000 rand. Je is er van je kop af van je kind ook dat vraag. Nee, jij wil moest zoeken, die heeft vraag nog. Zo wat, hij is gelukkig. Dat is beter als niks.